Afdeling 2, 8, breng, goed. Maandagochtend werden op luchtmachtbasis De Peel nieuwe eenheden officieel opgericht. Hiermee wil Defensie haar luchtverdediging versterken. We hebben in ieder geval 2 eenheden opgericht. Een nieuwe luchtverdedigingsbatterij en een Fire Unit Patriot. Dat zijn nieuwe eenheden voor luchtverdediging voor verschillende afstanden, noem ik dat maar even. Dat zorgt ervoor dat we wat robuuster als luchtverdediging op kunnen treden. Hetzij met landmachteenheden die bescherming verdienen. Hetzij met belangrijke objecten die we moeten beschermen, zoals een haven of een vliegveld of zoiets. Dus dat kunnen we nu beter met die nieuwe eenheden als die straks er zijn, dan wat voorheen konden. Ja, u refereert aan de situatie in de wereld, daar is het dus belangrijk voor, dat is ook de doelstelling. Ja, dat is precies waarvoor we dit doen. Het is helaas zo dat als het vaak slechter gaat in de wereld, dan groeien wij. En dat lijkt nu ook het geval te zijn. Ik ben wel blij dat de prioriteit in dit geval echt neergelegd is bij luchtverdediging, hier op De Peel. Omdat er echt heel veel behoefte aan is op dit moment in de wereld. Het DGLC wat hier al een hele tijd zit als eenheid, sinds 2012 en daarvoor natuurlijk ook al voorgangers van die eenheid, mag dus groeien. Meer dan 200 functies, arbeidsplaatsen erbij. Dat zijn overigens vooral militaire, maar er zitten ook wel burgerfuncties bij. Die wij proberen natuurlijk zoveel mogelijk als kan uit de regio te werven. Dat leidt denk ik tot meer arbeid, meer arbeidsplekken hier in de regio. En in alle eerlijkheid vermoed ik, omdat die hier in de bestaande plekken erbij kunnen worden gehuisvest, dat er nog niet heel veel overlast of heel veel... Het zal niet heel spectaculair anders uitzien dan dat het voorheen was. Wat is nou bijzonder aan deze basis? Hier zit als enige plek in Nederland alle grondgebonden luchtverdediging op één plek bij elkaar. Er is geen tweede eenheid of plek waar dat is. Dit is het, meer is er niet. Ja, en nieuwe materieel. Dat zijn de nieuwe moderne luchtverdedigingssystemen. Ja, dus zo'n nieuwe eenheid is dus een stukje nieuwe organisatie. Daar moeten nog meer mensen bij, in alle eerlijkheid. En daar horen ook nieuwe spullen bij. De dreiging of de systemen van toen, daar kunnen we niet zo heel mee. Die moeten echt verbeterd worden. En dus terwijl we nu die eenheid hebben opgericht, zijn we ook nog steeds bezig om daar ook nog nieuwe spullen bij te krijgen. Die veel beter dan voorheen voor bescherming kunnen zorgen. Ja, dan bedoel ik, het is vooral wat nu ook in Rusland gebeurt, vooral met drones, de kleinere projectielen, daar moeten nieuwe dingen voor ontwikkeld worden. Het hele spectrum, van de kleine drones tot kruisraketten, tot alles. Want uiteindelijk zullen ze ons bellen van, kun je daar iets tegen doen? Ja, ik zag ook Duitse militairen, u reikte straks ook een speldje uit, kunt u daar iets over vertellen? Ik ben ook de trotse eigenaar van een Duitse eenheid. Die zit overigens gewoon aan de Oostzee. Maar wel een aantal militairen die daar hier ook gestationeerd zijn. We werken heel veel samen met de Duitsers. Die zijn ook aan het groeien. En wat we nu hebben bedacht is, ik heb hier militairen van luchtmacht, landmacht, marine. Hoe mooi zou het nou zijn als die luchtverdedigers wat meer herkenbaar zouden zijn. En als we ook die verbondenheid, ondanks dat je uit een ander operationeel commando komt, landmacht, luchtmacht, marine, dat je dan toch datzelfde speeltje hebt waarbij iedereen kan zien, oh kijk, dat zijn die jongens uit De Peel.